Ik dacht wel van wat een geweldig moment. Hier hebben we zo'n 2,5 jaar naartoe gewerkt eigenlijk. En nu is dan het moment dat het eindelijk gaat gebeuren. Dus ontzettend blij, ja. Nog 3 maanden en dan kun je in Dokkum om een Big Mac als McFlurry. Toen zit de morgen waar de eerste peel van de gloednije McDonald's in Dokkum de groenheid. Vandaag gaan er zo'n 32 heipalen de grond in. Dat is het eerste gedeelte. De grondwerkzaamheden zijn ze ongeveer een week of 2 mee bezig. En daarna zullen wij, als alles goed gaat met het weer, en dat zit vandaag al mee, dat is fantastisch. Dus laten we hopen dat het zo blijft. Maar dan hebben we vanaf 8 december gaan we dan open voor het publiek. Die 3 maanden, hoe realistisch is dat? Ja, wij hebben de planning van McDonald's is altijd heel strak. En wij hebben dat eerder zien gebeuren in het land. En eigenlijk klopt dat vrijwel altijd. Dus we hebben daar vol vertrouwen in dat het helemaal goed gaat komen. Het had in totaal een oorring van jaren west, maar nu is de bouw officieel uiteen. Het carpoolplak is de onkomende tijd nog dicht en wordt uitbreiden. Van Groenewegen zijn team is de bouw zelfs net per se de grootste uitdaging. Onze grootste uitdaging is en blijft om voldoende en goede medewerkers te gaan werven. En we zijn dus 48 uur geleden begonnen met op social alle werving. En we zijn heel erg blij te kunnen melden dat we al meer dan 50 sollicitanten hebben dit weekend. En dat we hier in Dokkum inloopuren gaan houden. Dat kun je allemaal vinden terug op social. En elk weekend, en we hopen dus al heel snel die 110 medewerkers te kunnen gaan trainen in onze zaken in Drachten en Harlingen. Want we gaan wel gelijk beginnen met trainen om ze helemaal klaar te hebben. Want die 3 maanden is dan wel vrij kort eigenlijk.